a papás unos peperos. O unos peperos. Unos peperos. Unos a papos. E unas Paquetes papas. papuras. En unos paquetes papuras papiros. En wat is Karin aan het doen, Os? Nooit vertoond. Meestal zit ze op het toilet. Na het eten. Unos de papas, unos peperos en unos paquetes papuras. Mag ik vragen wat je aan het doen bent? Ik ben aan het afwassen. Want ik poep tegenwoordig niet meer. ¿Por qué? Ik poep tegenwoordig niet meer. ¿Por qué doe jij de afwas? Omdat ik tegenwoordig niet meer poep. Maar meestal zit jij op het toilet. Ja, maar nu komt er toch niks meer uit. Dus ik kan net zo goed gaan afwassen. Laat even zien hoe dat er dan uitziet. Want morgen is die buik er niet meer als het goed is. Want dan gaan ze hem weghalen voor je. Wauw. Dik hè? Echt niet normaal. Wauw, je zie je. En om even te laten zien dat we vandaag in mijn huis zitten. Hallo.